Het Amerikaanse consulaat op Curaçao heeft gisteren een waarschuwing uitgebracht voor alle Amerikanen in het Caribisch deel van het Koninkrijk. Er wordt aangeraden om voorzichtig te zijn en zich low profile te gedragen. Indien mensen twijfels hebben over de veiligheid, wordt aangeraden contact op te nemen met de autoriteiten. Dit heeft allemaal te maken met de opgelopen spanning in het Midden-Oosten sinds Amerika vorige week in Irak een Iraanse generaal heeft omgebracht. Nederlandse deskundigen van de explosieve opruimingsdienst Defensie hebben gistermiddag een handgranaat onschadelijk gemaakt. Die was dit weekend naar een huis in de wijk Domi Abau gegooid. Het huis werd toen ook beschoten. Sinds die tijd lag de handgranaat in de tuin van het huis. Tijdens de operatie was het gebied uit voorzorg geëvacueerd. In aanwezigheid van volksvertegenwoordigers uit Curaçao, Aruba en Nederland werd gisteren het interparlementair koninkrijksoverleg geopend. Statenvoorzitter William Millison sprak daarbij. Hij gaf aan dat Curaçao door moeilijke tijden gaat, zowel in economische als in financiële zin. Tegelijkertijd gaf hij aan dat hij hoopte dat meer samengewerkt kan worden met Nederland. Nederland zou kunnen helpen tot het revitaliseren van de zwakke economie en het waarborgen van mensenrechten, in het bijzonder kinderrechten in alle delen van het Koninkrijk. In het kader van het interparlementair koninkrijksoverleg zullen parlementariërs uit Nederland, Curaçao en Aruba morgen een bezoek brengen aan de barakken bij de gevangenis. Daar zitten veel ongedocumenteerden uit Venezuela vast. In de extra van vandaag zeggen sommigen dat ze hopen dat het bezoek van de politici ertoe leidt dat ze de barakken weer snel kunnen verlaten. De grote man van de Clash Group, Gary Clash, bezocht gisteren minister-president Eugène Ruggenaat. Zoals bekend heeft Curaçao onlangs een akkoord gesloten met de Clash Group over de raffinaderij. Het bezoek van Gary Clash is een aanzet voor de nadere gesprekken die nu gevoerd moeten worden. Medewerkers van het ministerie van Economische Ontwikkeling hebben gisteren een bar gesloten aan de Rooseveltweg. De uitgaansgelegenheid beschikte niet over een vergunning en voldeed niet aan de veiligheidsvoorschriften. Afgelopen weekend ontstond er in de bar nog een ruzie. Die leidde later tot de dood van de 23-jarige Rucentli Bernardus. De Verenigde Naties heeft de Nederlandse regering om opheldering gevraagd over de uitzetting van 2 Cubaanse dissidenten. Die werden het land uitgevoerd door Aruba Airlines, zo meldt de NOS. Cubanen zeggen dat ze onder dwang hun thuisland moesten verlaten. Nederland en Aruba willen nu dat Aruba Airlines veiligheidsprocedures beter naleeft. Maar Nederland en Aruba gaan volgens de NOS niet in op het incident.